dicht. Toen de oorlog afgelopen was, ik weet niet of hij jullie dat wel eens verteld heeft, dat hij ook als smokkelaar bezig geweest is, hè? Op een motorfiets met een heleboel leren jassen over elkaar en een hele arm vol armbandhorloges. En hij is zelf dus nek geschoten, dat weet je ook, hè? Nam die lichters mee. Ja, dat is vlak na de oorlog geweest. Ik las het in de krant. Plotseling voelde hij dus een pistool in zijn nek. En die man die zegt stoppen. En in plaats van te stoppen gaf hij vol gas. Toen ging dat pistool af. En toen is hij dus naar het ziekenhuis. Toen bleek wonder boven wonder dat die kogel er gewoon doorheen was gegaan. Langs zijn luchtpijp. Door zijn nek. Van hier naar hier. Maar er is net niks geraakt. Door het oog van de naald natuurlijk. Hè? Ja. Meestal ben je dood als dat gebeurt. Dat is ongelooflijk. En toen hij weer in Laren kwam, toen was er een groot feest georganiseerd van Leven Non-Stop Eddy. Er stond een groot spandoek op de Torenlaan.